Het gaat om politieke minderheden uit 30 Europese regio's. Joert kwam de eerste groep bij een oor op proefborkerij naar Bosmazaten in Gautum. Daar wordt het Europese landbouwbeleid bepraat. Maar het gaat ook over oorzaken. Waar is die vrije alliantie eigenlijk voor opgebracht, wat we doen? Voor de minderheden en in elk geval voor meer volk in eigen hand. En met name taal en cultuur zijn belangrijke thema's daarvoor, maar ook energie. Bij Gelijksoorwet Wingmoen komen in de provincie. Omdat wij vinden dat zij correct de ruimtelijke ordening decentraliseren hebben naar de provincie staan en ik naar Friesland daar. En dat het net passend is dat zij dat beleid wat ze zelf echt staan om dat nou weer te terugkruisen. Ik willen ze dat de inkomsten van gaswinning in Friesland waarom gaan naar de regio. Hoe is dat met andere regio's? Hoe werkt het daar dan met de centrale regering? Nou ja, daar heeft lieksoortige probleem vanzelf. Ik weet dat in de Pyreneeën speelt het onlist van een grote elektriciteitslering die het nogal wat het landschap nogal ontaast. Nou, dat is eerst een voorbeeld wat dan in het noorden van Spanje speelt. Onder oren Basken, Hongaren, Schotten en Catalaan binnen ontemooi sneun in de provincie. De bedoeling van het jaarlijkse congres is om van een oor te leren hoe de belangen van minderheidsregio's het beste behartigen worden kunnen.